ZVL. Omroep ZVL. Ik sta hier bij het buurthuis van Terholen. Dat zou, zoals u ziet, het hart van Terholen moeten zijn. Maar er ontbreken een aantal letters. Dit is dus tijd voor wat onderhoud. Dat gaat deze zaterdag gebeuren tijdens een actie voor NL Doet. Wat ze precies gaan doen, dat legt Louis de Rijken van het activiteitencomité in Terholen uit. Ja, een grote voorjaarsschoonmaak staat weer te gebeuren in en rond het dorpshuis. Even kijken, ook nog wat zwerfvuil en dergelijke ophalen in het dorp, langs de wegen. Dat is ook wel hard nodig. Voor al deze activiteiten zijn uiteraard veel helpende handjes nodig. Dat is gelukkig geen enkel probleem in Terholen. We hebben toch dit jaar ook weer zo'n 33 vrijwilligers op de been kunnen krijgen. Dus dat is best een behoorlijk aantal. Deze 33 mensen kunnen de handen flink uit de mouw steken. Er is al een hele lijst met taken opgesteld die tijdens de grote schoonmaak aangepakt gaan worden. Daarbij beperken ze zich zeker niet tot alleen het buurthuis en het restafval. Dan heb ik nog een bibliotheek, die moet wat opgefrist worden. Het meubilair moet eens nagekeken worden, wat losse schroefjes en dergelijke allemaal. Daar hebben we ook nog een terrein daar aan de Hulsterweg. Dat moet misschien wat snoeiwerk en dergelijke verrichten aan de fruitbomen en aan de knotwilgen. Dus ja, ik denk dat er voor elk wat te doen valt. Dat zeker. Op deze manier blijft het buurthuis op het dorp de plek waar mensen samenkomen. Dat gebeurt zelfs zo vaak dat er binnenkort uitbreiding op komst is. Een zeer positief teken voor de levendigheid van Terholen. Inderdaad, heel positief teken. We hebben inderdaad een gebrek aan ruimte. En we hopen op deze manier dat behoorlijk te kunnen invullen. ZVL. Omroep ZVL.